Het is natuurlijk een mega bedrijf, Douglas. En ik ben wel heel hard aan de weg aan het timmeren. Maar goed, ik ben nog niet in de orde van Douglas natuurlijk. Maar zij vonden dat mijn kwaliteit, stijl en uitstraling en als bedrijf en als de kleding op zich, dat wij bij elkaar pasten. Hoe komen ze er nou correct uit te schinken, joh? Wat zien litten? Ja, zeker, zeker. Ja, ze krijgen zwarte jurkjes en de opdracht was zwart. En toen zei ik, nou, dat kan niet voor bij jou niet, want ik heb altijd zwart-wit of iets met kleuren erbij. Het is een heel klassiek model eigenlijk, met gewoon een kleine twist, met kleine zakjes erop. En we hebben natuurlijk ons logo op de mouw. Ik toch nieuwsgierig naar de prijs. Wat die in de winkel kost. Ja, nou, in de winkel kost die 149,95, het jurkje. En de top, volgens mij is die 99,95.